We doen je een beetje oors met de Friese vlogger, want ik ga hier een microfoon in de hand, want er is hier mijn stagiair is mij, Jan Jelle Klomp. Nou, leuk. En die hier in stage bij de camera, die moet nog wat leren. Snap je het? Oh nee. Snap je er niks van? Oh, dit is wel een onduidelijk verhaal, denk ik. Het is in de regen, joh. Ja, dit is in de regen? Ja, Kwater? Even nog een keer. Ja. Oké. Geweldig. 3, 2, 1, actie. Ik ben hier in Jestrum. Eestrum, ik word neemt, zodat je me jongens kennen. Ik laatst namelijk een vraagje dienen van, waar mag ik nou nog eens even heen? Ik verder heb me op gereageerd, ik denk als een los eindje. En bij dit seizoenseinde wil ik het losse eindje even oplossen. Ik ga je een uitkiezen, want in je zijn namelijk, dat wie Corina Deelstra, die zei, toen mag naar Jestrum te komen, tegen Marten mooier. Nou, dat zei ze er net bij, dat had ik zelf maar even betocht. Maar, ik ben eigenlijk uitstapje hier in Jestrum, zei maar gewoon op het plak waar de TomTom zei dat het centrum is. En we zullen als eerste weer een prachtig mooi tjerk hier. Nou, Corina had waarschijnlijk gedacht van, ik wil graag de Friese vlogger dit een keer shot, zo'n mooi tjerk. Hé? Ja, is toch een mooi tjerk, al net? Geweldig. Is je prachtig, een beetje inzoomen, hé? Ja, draai er maar om. Goed zo. Shit, een prachtig tjerk hadden we hier eerst. Oh, hier is een bankje. Je kan even chillen. Dit is het Jestumer chillbankje. En als er een del komt, dan kan de vinger alleen omheen steken. Zo. Ah, jongen. Hé, koeie. Ah, jongen. Oh, oh, oh. Ga je nog vinger weer? Hé? Ik ken het erin niet zijn. Dit is een soort van grasbaan race. Er zit een ring in. Nou, toen was het zo bekend. Jestrum had ongeveer 2 kanten in de kerst vanuit Jestrum. Dat is of de gist naar Koolstertilleta, via Tillewij. Of de gist naar Twieselta, die kant uit. Of de kerst natuurlijk nog naar Skoelenborg. Een Lieds buurtschap. Ja, ik onderdeel van Jestrum. Of juist de Mar van zelfs. Ja, goeie. Ja, ze ben heel lief, maar ze ben ik prettig. Maar als je dat weet, dan kun je er rekening mee houden. Je omheen in Koolstertilleta, maar nooit een dacht om in Jestrum wijn te gaan? Eerste day, ja. Is dat? Nee, toch? Ja. Nee, ja? Ja. Koolstertilleta had natuurlijk wel... Ja, die had wat een soort van centrum, zo zou je kunnen. Ja, zou ik eerst het haast nemen. Roeken? Ja. Ja, die gaat ik altijd mee. Mike gaat altijd mee. Je hebt mij in het circuit zitten, daar is de orgelbank. Zit daar, Ja? is het stil. Ja. Koolstertilleta had een beetje wat verschennings. En dat is natuurlijk het punt. We hadden winkel, dat soort dingen meer. Zo. Maar aan de andere kant missen we. Ik ben toch weer op het tellen. Wij hebben Hoestekip. Wij willen, ik ben 70 plus. Die wil graag een leuk appartement hebben. Ja. Maar daar is er mee voor. Ja, Koolstertilleta had je dat net, denk ik. En dat is hier niet Koolstertilleta, de koster. Maar ja, daar zit een wacht hier op van zo'n 8 hier. Best wel dat de predikant een keer goed erop van maar dat het gewoon tegen de springt van de stoel. Dat ken je wel. Dank u voor deze nieuwe morgen, dank u. Voor deze nieuwe dag. Ja, dank u. Ja. Ja, Maar is dat leuk om te spelen dan? dat is een hele mooie hier. Oké. En daar zit een hele proteïne. Een stukje dankbaarheid bij. Ja. Die ben vaak wel wat te ondankbaar. Maar je kan als je om je heen joggen. Maar we zijn elke dag tegenniepen. Ja? Amen. Nou. Nou, maar leuk. Geweldig. Ja, nou, dan maken we de ponyvangers maar even vrij. Het zie Corina Deelstra kennen. Want ik had het idee dat Corina Deelstra net een oud persoon is. Nee. Denk ik, hè? Maar dat kent mensen. Nou, dan gaan we daarheen. Ja. Niet kreeg hij met deze vrouw een spot vanuit de auto, maar die ran je mijn pony aan onze kant. Maar ze zijn alweer gauw buurtweier. Hallo dames, mag ik je wat vragen? Nou, dit zijn prachtige beestjes, dan net. Ze zijn het wild, hoor. Bliksem. Bieden ze net? Nee, Maar ik zeg hem niet strekt erin, toen dacht van waarom riest er net op? Nou, eigenlijk in de pony wat te liet. Dit is een speciaal hinderras en die ben om karren te lopen. Maar waar de karren dan? Die hebben we nog net. Ik ben hier in Jestrum omdat in je zijn hier dat ik hier naar town gaan moest. En die geen heet Corina Deelstra. Dus ik vraag me, ken je hem Corina Deelstra? Ja, dat is de famke die het bij op school zitten. Dus ja. Dan was Ster Rochtro. En dan bij de eerste splitsing de kist dan de Rogs. Oh, kut, ik hier met ons staan. Nee. Grafka. Ik ga dus gewoon. Die kabel. Die kabel, ja. Dit is jong van mij komen beetje. Ga de kabel rijden. Ik denk hij wil een mooi loopshot, joh, maar. Ja. Ik ben op zoek naar Corina Deelstra. Ik zou het net weten. Ben je al in Jestrum? Nou, ik ben hier al, ja. Maar aan die kant. Daar.
Dus ik ben hier net hele... Sommigen weet ik, maar sommigen ik net. De familie Deelstra, dat zei je dat wat? Helemaal niks. Ik zou het niet weten. Ik kan niet bedenken. Ik ben hier nou 2 jaar, maar nou hang ik nooit uit. Oh. Sorry. En is dat een jong famke of is dat een oudere vrouw? Of hoe maak ik dat? Je weet het. Voor de eerste net. Nee, denk ik net. Op het eerst sowieso net. Oh, ik denk alleen in dit hoes net. Nee, dat sowieso net. Maar één verder zit je. Jo ken haar net? Oh, je kent hem wel? Net leuk. Hoi. Nou ja, hier krijgt een vrouw voor de camera, maar die hoe leven het op camera, denk ik. Tenminste, ze kan het bedoelen. Maar ze had dus wel verteld, en ze aarzelde even dat ze dus wel vertellen kon, waar Corina bent. Ja. Goeiedag even. Goeiedag even. Heren, Goeiedag meneer. Ik ben op zoek naar Corina Deelstra. die is je net. Nou, wat denk je me? Ja, waarom mij maar haha? Nou, als je hier een keer reageert onder een filmpje van mij, van Oké. kom een keer naar Jestrum, zei je. Dus je bent de ponyring. Ja, ze konden dat we gaan het even treffen kennen. Ja, wees. Dat is wel jammer of net? Ja, vooral voor haar denk ik, want ja, ze hier reageert. Ze zei, doe maar eens naar Jestrum komen, dus ja. Wees. Dat zou de wanden. Nou, best, nou ja, geen Corina dan. Nee. Nou, dat is jammer Corina, dat is in het beste, want ja. Ik zal eens even, ik zet eens even zien haar zeggen, hè? Ja. Misschien komt ze dit nog wat zien. Ja, maar weet. Dat zo doen we, hè? Ja. Maar, ja. Ja, wat mogen we daar even zeggen? Nou, spietig Corina, dat is dan het weerst. We gaan even bij de hoes, jongen. Zit je goed uit, en hen is je mooi. Jestrum is prachtig mooi. Ik snap wel dat is een reactie achterlitten hier is van kom naar Jestrum, want het is hier geweldig. Geweldig. Zij is nou echt van, hey, Friese vlogger, kom nou een keer naar mijn plak daar. Let dan even een reactie achter. En dan kom ik misschien de volgende keer, dan kom ik op ziek naar die. Hè? Was er wel wijzer voor zelfs. Hè? Was dan ga ik die €4.000 gewoon in de boezem. Hè? Vond je nou een leuk filmpje, dan toe omheen. Wil het meer zien van de Friese vlogger, abonneer je dan. En dan shock die misschien wel in de oorplak wel op. Geweldig. En Jelle, bedankt voor het camerawerk. Hè? Graag gedaan, hè? Ja, ik hoop dat we een paar studiepunten nog ben, hele haast. Ja, dat vond ik wel, dat was wel even een toppunt. Hè? Ja, Even wat? een recap. Van, Ja, ik ja. vond het wel even een toppunt als toen zeiden van ik kan cameraman, maar hey, dat is mijn stagiaire. Ja, leuk toch? Vond ik echt heel grappig, ja. Ja. Dus Dit is een man die moet weer hereentreden. ja, ik moet toch ook wat leren. Ik ga een protte van die leert altijd, hè? Ja, daarom. Ja. We leren al leren een protte van die, hè? Dat moet in het midden houden, door de focus dan Ja, goed. fuck, ik zit met die focus nou net maar. Nou, je moet zaken kleden. Beste. Geweldig.